Welkom allemaal bij ons Alzheimer Café Venray. Voor de tweede keer komen we naar u toe via Pelemaas TV. En daar zijn we heel blij om dat dat op deze manier kan. En dat is omdat we nog steeds zitten in de coronacrisis. Hele vervelende tijd, maar we hopen dat we op deze manier toch bij u binnen kunnen komen en deze caféavond door kunnen laten gaan. Wie komen er normaal in ons café? Dat zijn mensen met dementie, mantelzorgers, professionals die in de zorg werken, maar ook iedereen die informatie wil over dementie. Ja, vandaag hebben we geen gasten, alleen onze gastspreker. Maar, Catherine, wij zijn er weer. Hè? Zo is het, Joke. We hebben dus Olga Roffers hier als gastspreker vanavond. Ja, klopt, Joke. En we zijn er en we hebben een interessant thema. Veel gasten vragen ons om het thema met betrekking tot de notaris, om dat te behandelen in ons café. En dat gaan we dus vanavond doen. We gaan in gesprek met Olga Roffers-Jansen van Notaris Zwart-Wit op Wit Notariaat in Venray. Welkom, Olga. Dank je. Ja, welkom. Ja. Wie is Olga Roffers? Ja, zoals gezegd, notaris bij Zwart-Wit Notariaat. Ik woon in Venray, ben getrouwd, heb ook 2 kinderen. En sinds 2016 Zwart-Wit Notariaat gestart. Ja, we zijn inmiddels bijna 4 jaar verder. En we doen dat met 7 dames binnen kantoor inmiddels. Oké, dat is al een hele groep. Ja. We kennen jou natuurlijk, want je bent al 1 keer bij ons als gastspreker in het café geweest. Dat klopt. En daarom heel fijn dat je nog een keer bereid was om naar ons toe te komen. Ja, waar houd jij je als notaris hoofdzakelijk mee bezig? Ja, alles waarvoor mensen naar een notaris moeten komen. Het merendeel van de dag ben ik natuurlijk met mensen op kantoor om aktes te tekenen, maar ook om besprekingen te doen over testament, levenstestament. Maar we zijn eigenlijk zo allround dat we zowel persoon- als familierecht, dus de testamenten en dergelijke doen. Overdrachten van huizen, hypotheken, maar ook de oprichtingen van BV's, fusies. Eigenlijk alle rechtsgebieden doen we inmiddels. Ja, we zitten nu in die coronacrisis en er overlijden natuurlijk op dit moment veel meer mensen. Ja. Maar merken jullie dat nu ook dat er meer vraag is naar de notaris om een testament op te maken in deze coronacrisis? Ja, het is heel wisselend. Ik merk dat mensen minder bellen voor een afspraak te maken voor een bespreking nu. Ze zijn toch voorzichtig van, goh, ik wil zo min mogelijk contact hebben op dit moment. Niet iedereen weet natuurlijk dat wij via WhatsApp video bellen, via FaceTime, via Zoom, Teams, dat we allerlei besprekingen kunnen doen. Maar goed, we zien natuurlijk wel dat mensen die concepten al een tijdje hadden liggen. En het is moeilijke tekst natuurlijk, die nu bellen van, goh, in deze tijd vind ik het toch spannend worden. Ik wil nu echt gaan tekenen dat het geregeld is. Ja, daar kan ik me wel wat bij voorstellen, hè? Omdat het Ja. zo dichtbij komt. Ja, en dingen die heel snel moeten nu, dat mensen zeggen, ik zit in de risicogroep. Ja. Kunnen we heel snel regelen wat ik wil regelen. Oké. Ja. Mag ik even een vraag stellen? Komen jullie ook in de thuissituatie? Want als je kijkt naar mensen met dementie, dan wordt dat vaak toch wel een probleem, hè? De mobiliteit en dergelijke. Doen jullie dat ook? Ja, wij komen ook thuis bij de mensen. Het kan soms ook heel fijn zijn, als mensen het spannend vinden, om in de eigen omgeving te zijn. Dus dat doen we zeker. Oké. Ja. Joke. Ja, ik wilde net vragen, Catherine. De notaris die krijgt natuurlijk ook te maken met mensen met dementie. Stel, ik krijg dementie, of mijn partner krijgt dementie. Wat is dan belangrijk? Wat moet ik dan regelen bij de notaris? Ja, eigenlijk moeten mensen net wat eerder naar mij toe komen dan dat het al zover is eigenlijk. Want op het moment dat iemand echt dement is, dan kunnen wij als notaris helemaal niks meer regelen. Want diegene moet weten en begrijpen wat we gaan doen. Dus ik hoop altijd dat mensen net wat eerder komen, dat we kunnen voorkomen dat ik moet gaan bepalen of iemand wilsbekwaam is. Want dat is natuurlijk voor mij heel lastig. Daar ben ik niet voor opgeleid. Dus ik hoop altijd dat mensen wat eerder komen om informatie te krijgen. En dan kan ik ze ook uitleggen wat een testament is, wat een levenstestament is en waarvoor dat precies dient. Maar houdt dat dan in, bedoel je daarmee te zeggen dat op het moment dat iemand aan het dementeren is, dat het dan geen zin meer heeft om naar een notaris te gaan? Dat zou zomaar kunnen, ja.
Want vaak wordt er gedacht, ja, maar als er iets met mij gebeurt en ik ben getrouwd, ik heb een partner, dan mag mijn partner alles voor mij regelen. En juridisch gezien is dat natuurlijk niet zo. Daar moet iets op papier staan, een akte, dat diegene bevoegd is. Dus als iemand dat niet meer duidelijk kan vertellen en kan begrijpen wat er gebeurt in die akte, kunnen we niet meer een akte maken en tekenen. Dus het moet echt in het voortraject zijn. Ik denk wel dat dat heel belangrijk is om dat duidelijk te maken aan iedereen. Omdat er toch veel mensen zijn die denken, ja, komt wel een keer. Ja. Ik voel me toch nog helemaal goed. Ja, het gaat nog allemaal goed. Ja, en daarom zeg ik juist nu, als je je goed voelt, moet je komen. Ja. Want dan heb je het maar geregeld. Dat is een duidelijke boodschap. Nou zei je net, wilsonbekwaam. Ja. Dat is een mooie term. Maar Ja. wat houdt dat in? Ja, voor mij houdt dat in dat als iemand zijn eigen belangen niet meer kan behartigen. Daarvoor maken we eigenlijk het levenstestament. Dat we zeggen, als ik het zelf niet meer kan, om wat voor reden dan ook. We denken vaak natuurlijk aan dementie, maar er zijn veel meer redenen waardoor iemand wilsonbekwaam kan zijn. Ja, iemand moet begrijpen wat de akte inhoudt. Dat is voor mij wilsonbekwaam en de leidraad om te kunnen bepalen of iemand de akte kan opstellen. Als iemand wilsonbekwaam is, dat wil jij toetsen, denk ik. Hè? Ja. Hoe doe je dat precies? Als je dan ook denkt aan, ja, wij zitten in het Alzheimer Café. Ja. Hoe gaat het dan in zijn werk? Kun je dat uitleggen? Ja, het kan soms voor mij heel lastig zijn. We doen dat dan altijd met 2 personen bij mij op kantoor. Eén schrijft, ander kijkt en voert het gesprek. Als we twijfelen, dan gaan we nog een keer een tweede gesprek doen. Zoals we net al zeiden, misschien bij diegene thuis, dat een vertrouwder gevoel geeft. Als we echt twijfelen, dat we denken, ik weet niet of dit helemaal duidelijk is, dan kunnen we nog een verklaring vragen van een arts. Die verklaart dat iemand dat nog kan of niet kan. Maar dan nog, al is die verklaring door dat iemand wilsbekwaam is, dan nog zal ik op dat moment dat we bij elkaar zitten voor het tekenen moeten bepalen of ik denk dat diegene het volledig begrijpt. Stel nou, ja, misschien voelt het te ver hoor, maar Ja. stel dat je zegt van nou, die persoon is wilsonbekwaam. Waar doet die persoon dan verstandig aan? Dan maar laten gebeuren? Of zijn er dan andere mogelijkheden om iets te regelen, te organiseren? Ja, er zijn altijd andere mogelijkheden, maar dat gaat dan via de rechtbank. Dus dan zal iemand onder bewind gesteld moeten worden omdat hij zelf zijn financiële belangen niet kan behartigen. Dus dat gaat meestal een partner of kinderen of iemand in de familie gaat dat instarten bij de rechtbank. En dan wordt diegene benoemd tot bewindvoerder en die kan dan financieel de zaken behartigen. Nadeel daarbij is dat diegene ook altijd rekening en verantwoording af moet leggen. En voor bepaalde zaken toestemming moet vragen, bijvoorbeeld de verkoop van een woning. Ja. Dus dat maakt het wel wat lastiger. En in een levenstestament hebben we dat natuurlijk, dat stukje bij de rechtbank niet. Nee. Ben je daartoe verplicht dan? Of dat toch niet? Mag je ook zeggen van nou, dan laat ik het maar rusten. Mag je dat ook zeggen? Ja, maar goed, als er zaken geregeld moeten worden en je belt ergens naartoe of je wilt iets regelen en die instantie zegt laat maar zien dat jij bevoegd bent, dan ben je nergens. Okay. Als je dan nog de procedure bij de rechtbank op moet starten, ja, dan ben je een aantal weken, zo niet maanden verder. Ja, en dan is de situatie weer heel Dan anders. staat alles stil. Ja. Nee, maar dat is een hele duidelijke, want dat soort zaken hoor ik heel vaak terug, moet ik zeggen. Ja. Je had het net over een testament, levenstestament en dan hoor ik ook nog heel vaak volmacht. Ja. Nou, laten we beginnen bij het begin. Testament, wat houdt dat precies in? Een testament regelt overlijden. Wat wil ik wat er gebeurt na overlijden? Wie mag alles regelen? Wie moet mijn erfgenaam zijn? Zijn er misschien spullen in huis waarvan u zegt, nou, dat moet naar bepaalde personen? Dat leggen we allemaal vast. Dat is echt alleen het overlijden wat geregeld wordt. Is het dan ook zo, je hoort vaker dat mensen dan allemaal plakkertjes achter op de meubels hebben of ergens al op een papiertje hebben staan die sieraden zijn van Marietje. Ja. Is dat ook rechtsgeldig dan? Een plakkertje achterop niet, maar je mag een codicil maken en dat is een handgeschreven stuk met de datum en de handtekening eronder waarin je zegt dat servies is inderdaad voor Piet en dat kastje is voor Truus. Dat is rechtsgeldig. Okay. Het is wel verstandig omdat als er een testament is gemaakt, om dat bij het testament bij mij te voegen, dan wordt het ook altijd gevonden. Oké.
Ja, want dat zou ook nog wel eens een punt kunnen zijn. Hè? Ja. Dat er wordt ergens wat opgetekend en ja, en waar ligt het? Ja. Hè? Ja. Wordt het niet gevonden? Wordt niet gevonden. Nee. Ja. Testament is dus als iemand overleden is. Levenstestament. Wat houdt dat in? Ja, het woord zegt het eigenlijk al. Het is een testament voor tijdens leven. Wat wil ik tijdens leven als ik het zelf allemaal niet meer kan regelen? Dus daar geef je in aan wat je wensen zijn. Maar alleen voor tijdens leven, dat eindigt onder andere bij overlijden. En dan gaat het gewone testament in. En wat staat er zoal in een levenstestament? Nou, het is een hele lange akte altijd, omdat we heel veel proberen te regelen. We proberen op alle rechtsgebieden die er zijn, te zorgen dat er iemand is die bevoegd is. Zowel financieel als medisch. Ja, eigenlijk alle gebieden. Ook qua verzorging, persoonsgebonden budget. Alles valt eronder. Daarom is het ook zo'n lange akte. Oké. Dus daar ben je heel even zoet mee dus. Dat is wel even leeswerk. Ja. Ja. We hadden het ook nog over volmacht, hè? Wat is dat precies? Ja, in het levenstestament staan allemaal volmachten. Dus je geeft volmacht aan iemand om de woning te kunnen verkopen of om schenkingen te kunnen blijven doen aan kinderen. Wie mag de verzekeringen regelen? Wie mag de bankzaken doen? Ja, daar staat een hele opsomming op of in wat iedereen mag. En je geeft zelf aan wat je wensen zijn, wat je nu tijdens leven zelf al doet. En wat je eigenlijk ook wil dat doorgezet wordt als je het zelf niet meer kunt zeggen. Dus je houdt eigenlijk de regie in eigen hand door iemand anders te machtigen die je vertrouwt. Nou is het bijvoorbeeld dat wij 3 kinderen hebben. Is het dan verstandig om ze alle 3 een volmacht te geven in zo'n situatie? Of zeg je, nou 1 is voldoende, hoe gaat dat in zijn werk? Ja, het is heel verschillend. Aan de ene kant vind ik het mooi dat ze het met z'n drieën doen. Dan kunnen ze met z'n drieën beslissen wat er gebeurt. Ze kunnen onderling de taken wat verdelen. Aan de andere kant moeten alle 3 de neuzen ook dezelfde kant op staan. Als je er 1 benoemt, dan heeft die alle macht. Je kunt wel inbouwen dat hij moet overleggen met de andere kinderen. Maar meer dan dat is het niet. Het is alleen maar overleggen. Dus als die 2 zeggen, nou, dat weet ik ook niet. En die ene zegt, jawel, dat doen we. Dan is het jawel. Dus ja, het is een gevoel bij mensen. Misschien zitten kinderen in het buitenland. Dan is het handiger om diegene misschien niet te benoemen. Of misschien zegt een van de kinderen wel, ja, dat financiële, daar hou ik me helemaal niet mee bezig. Laat dat vooral maar een van de andere kinderen doen. Dus het is heel verschillend hoe mensen dat insteken. Nou heb je daarin ook natuurlijk het financiële, zeg je al, hè, en op de gezondheid. Maar heb je het ook over het levenseinde daarin? Ja. Kun je het daar ook over hebben? Ja, kunnen we het zeker over hebben. Sowieso, het begint al bij het begin om de volmacht te geven om te kunnen overleggen met een arts, een huisarts of een specialist. Een contactpersoon. Privacywet. In theorie ben jij degene die bepaalt en waarmee overleg moet worden. Maar wat als diegene dat op dat moment niet kan? Dus in het levenstestament leggen we vast dat die partner of die kinderen of een andere vertrouwenspersoon er altijd mag bellen naar een huisarts om te overleggen, inzage heeft in het medisch dossier. Maar ook het stukje levenseinde en het behandelverbod. Dus om te kijken wat de wensen daaromtrent zijn, kunt u vastleggen in het levenstestament. Het kan ook bij de huisarts rechtstreeks. Allebei is even rechtsgeldig. Ik wou net zeggen, is het alleen dan maar zo dat je contactpersoon bent, dat je gegevens kunt krijgen als je dat hebt vastgelegd in een testament? Of kan je ook gewoon normaal naar de huisarts van degene gaan waar het over gaat? Ja, dat is heel verschillend hoe de praktijk daarmee omgaat. Ja, Dus in theorie, strikt genomen, mogen ze geen informatie geven. Dus het is gewoon belangrijk om dat ook via die volmacht te regelen, dat je in ieder geval altijd gegevens van de persoon kunt krijgen. Dat stuk bouwen we eigenlijk altijd in. En dat stukje behandelverbod, euthanasie, dat is heel persoonlijk. Ja. En ook al zetten we in het levenstestament dat mensen daarachter staan, niet meer behandelen als het uitzichtloos is, dan nog is het een wens. Het is geen garantie dat een arts daaraan meewerkt. Die zal zelf per situatie moeten bekijken of dat past of niet. Nou, we hebben het over dat levenstestament. Kun je gewoon heel even uitleggen van hoe gaat dat in zijn werk? Ik maak een afspraak en dan? Ja, u belt naar kantoor, dan krijgt u een van de dames aan de lijn. Dan maken we een afspraak voor een bespreking.
Dan komt u of bij mij terecht of bij de toegevoegd notaris op kantoor, bij Minette. En dan gaan we samen kijken wat de wensen zijn, wat er allemaal in kan en wat gewenst is. Dan maken wij een concept, zodat u rustig kunt doorlezen, is dit dan hoe ik het helemaal zou willen? Als dat helemaal klopt, dan belt u mij weer en dan maken we een afspraak voor het tekenen en dan gaan we de hele akte nog samen doorlopen. En dan pas komt de handtekening eronder. Okay. En dat kan een wat langer traject zijn als mensen meer tijd nodig hebben. Maar als het snel moet, dan kan het natuurlijk ook sneller. Ja, ja. Nou hoor je ook wel eens dat er misbruik wordt gemaakt in financieel opzicht. Hè? Want er is wat te halen. Ja. Heb jij daar ook mee van doen? Ik moet zeggen dat ik het zelf nog niet heb meegemaakt. En we kunnen heel veel toezicht inbouwen. Rekening aan verantwoording. Vaak zie ik als een partner benoemd wordt of kinderen dat dat niet gebeurt. Maar stel dat iemand alleenstaand is en geen kinderen heeft, dan wordt bijvoorbeeld een neef of een nicht of een vertrouwenspersoon benoemd. En dan probeer ik altijd wel te zeggen, goh, moet er niet toezicht gehouden worden? Moet er niet iemand per kwartaal of ieder half jaar even meekijken, wat gebeurt daar nu financieel? Dat zou eventueel ook een notaris kunnen zijn die dat doet. Dus daarmee proberen we ook wel het misbruik te voorkomen. Maar de brochure van de beroepsorganisatie heet Wie geef ik het vertrouwen? Ja, en daar valt of staat het mee. Ja, het moet echt iemand zijn die u volledig vertrouwt. Oké. Maar ja, wat Katrien zegt, kijk, je kan iemand vertrouwen, maar ja, je hoort inderdaad dan toch nog dat er misbruik wordt gemaakt. Ja. Dan is een toezichthouder geen gek idee. Nee, daarom. Ja. Dat er toch een extra controle is. Ja, en dat is dan per kwartaal of zo? Wat ja, je per zei, kwartaal of half jaar of per jaar. Ja. Maar jij kunt het ook in principe zijn, de controleur, dat zou als ook het kunnen. ware. Ja. Nou is het natuurlijk wat wij Nederlanders altijd vragen. Ja. Ik heb bij de notaris, wil ik een levenstestament laten maken of een testament. Maar hoeveel kost dat? Ja. Nou, dat is heel persoonlijk. Dat is afhankelijk van wat er allemaal geregeld moet worden. En natuurlijk hebben wij een basisprijs. Maar als iemand 6 ondernemingen heeft, dan is de prijs en de akte natuurlijk veel ingewikkelder. En dan is de prijs ook wat hoger. Dus we hebben een basisprijs, zeggen we altijd. Als mensen bij mij op bespreking komen, kan ik precies vertellen wat de prijs is. Dat eerste gesprek is ook vrijblijvend. Okay. Dus er zitten geen kosten aan. Dus als mensen bij mij voor informatie komen, ze zeggen we willen nadenken, dan is dat prima. En dan kan ik ook de prijs doorgeven. Als we gemiddeld kijken, moet u ongeveer denken aan een €1300 als u met 2 personen en 2 testamenten en 2 levenstestamenten nodig heeft. Dus 4 actes. Ja. Maar als u alleen bent, dan kunt u het ongeveer halveren. Ja. Maar het is in ieder geval wel heel belangrijk om het te doen, om te voorkomen dat er narigheid ontstaat. Hè? Ja. Omdat je wilsonbekwaam wordt of net wat. En dat je weet, het wordt goed georganiseerd, ligt vast wie wat mag doen. Ja, het is vooral fijn voor de omgeving, voor je partner, voor je kinderen, dat er zo'n akte is waarmee zich alle deuren openen. Ja, want het is vooral onhandig voor de omgeving als dat gebeurt. Ja. Nou had je het net over een boekje, hè, van, wat staat er ook alweer op? Nou, ik heb 2 boekjes. Kijk. De blauwe is geschreven voor degene die de akte maakt. Wie geeft u het vertrouwen? Ja. En de meer groenige, daar staat waar zeg ik ja tegen. Dat is bijvoorbeeld voor een partner of voor kinderen. Ik kom wel in dat levenstestament, maar wat houdt dat nou eigenlijk in? Okay. Ja, en ook mooi, een begrippenlijst. Ja. Want kijk, voor de mensen die er niet in thuis zijn, hè, die begrippen, dan denk je, ja, waar gaat het over? Wat is een bewindvoerder, curator, een volmacht, een volmachtgever? Nou, allemaal die termen. En die staan hier heel goed in uitgelegd voor iedereen. Ja. Dus dat is wel heel zinvol. Ja. Maar ik moet zeggen van, we zijn zo'n beetje aan het einde van dit interview gekomen, laat ik het zo zeggen. Zijn er van jouw kant uit nog dingen waarvan je zegt, nou, dat wil ik nog echt tegen de mensen zeggen, dat hebben we nog niet echt helemaal besproken? Nee, ik denk dat we best wel volledig zijn geweest. Ja. Ja, ik heb dat gevoel ook, maar goed, het zou zomaar kunnen zijn. Joke, heb jij nog iets? Nou, ik denk dat het allerbelangrijkste is vooral, wij zitten hier tenslotte voor mensen met dementie. Want de mensen die nog geen dementie hebben,
dat die op tijd naar de notaris gaan. Ja. Dat ze tenminste zelf nog alles kunnen regelen wat ze willen regelen. Ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is. Dat we dat vanavond mee moeten nemen voor iedereen. En als ik daarop in mag haken, ik werk dan als trajectbegeleider voor hulp bij dementie. En dat is een van de eerste dingen wat ik eigenlijk altijd aanhaal. Van, goh, ik wil me niks met centen bemoeien. Maar als er eigen gelden zijn, is dat allemaal goed georganiseerd. Want nu bent u nog in de gelegenheid om zelf, omdat u bekwaam bent, u zit vooraan in de dementie veelal, dan kunt u dat zelf nog regelen. Kom dan snel. Ja. En dat merk ik wel van dat ze daar wel in eerste instantie van schrikken. Maar als je ze dan zo op weg helpt, en we hopen dat met dit ook te doen natuurlijk, hè, Olga. Dat we hopen daar een steentje bij te mogen dragen om dat allemaal goed georganiseerd te hebben. Ja, zeker. Heel belangrijk. Ja, dat hopen we zeker. En dat denk ik wel, door jouw duidelijke uitleg. Ja. Oké, dan willen we jou danken. Graag gedaan. Voor jouw aanwezigheid. Pakken, hè? Ja, we doen in het café altijd een bloemetje. En dat bloemetje is bedoeld eigenlijk voor alle gasten. Maar jij krijgt het nu, hè, vanwege die coronacrisis. We kunnen niet iedereen een bloemetje geven. Nee, we houden de afstand. We houden de afstand. Meter, hè? Ja. Olga, namens Joke en ons hele team, heel hartelijk dank. En ook namens de mensen thuis. Ik ben ervan overtuigd dat ze heel veel meer te weten zijn gekomen. Dankjewel. Dankjewel. Ja, dan hebben we ook altijd in het café een gedicht. Klopt. Een afsluitend gedicht. Ook hebben we dat voor vanavond. Het is een kort gedicht. Het is van Toon Hermans, maar het zegt wel heel veel, vind ik persoonlijk. Waar je ook bent, ik zou het niet weten. Niet in afstand of tijd te meten. Maar ik heb je bij me, diep in mij. Daarom ben je zo dichtbij. Mooi. Nou, beste mensen, we willen iedereen bedanken voor het kijken. En we kunnen ons voorstellen dat er nog vragen zijn. Daarom komen er ook nog wat gegevens in beeld, hè, zodat u aan de ondertiteling ziet dat u nog altijd kunt mailen of kunt bellen. Inderdaad. We bedanken nogmaals Pelemaas TV dat via deze mogelijkheid we bij u thuis binnen kunnen komen en contact kunnen onderhouden. Hoe de volgende caféavond eruit ziet in juni, dat is nog niet duidelijk. Misschien op deze manier weer. We weten het niet, we moeten het even afwachten hoe de situatie dan is. Maar we komen in ieder geval weer terug in juni met een ander en een nieuw Alzheimer Café. De juiste datum is 9 juni, hè? 9 juni. Goed zo, Katrien. 9 juni. Ja, klopt. Nou, eigenlijk willen we alleen nog maar de groeten doen namens ons hele team. Blijf gezond, zou ik zeggen. Hè? Ja, blijf gezond. En dit heb ik meegekregen een keertje van een deelnemer aan de gespreksgroep. Die zei, iedere keer als ik een geluksmomentje heb, dan neem ik een snoepje. Oh, deze. Die zo heerlijk heel te staan. Ja, en ik wil maar zeggen van, we hebben best een moeilijke tijd op dit moment. Maar ik ben ervan overtuigd dat iedere dag toch ergens een klein geluksmomentje te vinden is waar je blij van wordt. En ik zou je willen vragen, bewaar dat momentje en stop het hier. In je hart. In je hart. Oké? Hartelijk dank. Tot ziens. Dag.